zou het met de pieten gaan? Zouden ze al bezig zijn met de pepernotentaart? Mijn maken nog nu al. Die van jullie ook? Een pepernotentaart! Een pietenpepernotentaart! En ik moet nog zoveel pepernoten maken. Voor alles. Voor de stoepkrijt, voor de muziek en dan ook nog een pietenpepernotentaart. Wat dat nou? Waar is hij? Hey Kokkie, ik heb eens nagedacht. Ha, jij hebt nagedacht. Ja, ik heb nagedacht. Ik heb eens nagedacht. Jullie zeggen, die Pieter pepernotentaart hier, die is alleen voor de burgemeester. Ja. Maar ik vind dat dat niet kan. Niet alleen de burgemeester, maar alle kinderen van Venray krijgen een Pieter pepernotentaart. Een pietenpepernotentaart voor iedereen in Venray? Ja, alle kinderen. Ja, Weet je hoeveel dat er zijn? ja veel. Alleen voor de burgemeester, dat kan nog. Maar alle kinderen in Venray. Alle kinderen van Venray. Maar, denk maar goed, AKG. AKG, wat is dat nou weer? Hoe vaak ben jij nu al in Venray geweest? Ja, jij bent al vaak in Venray geweest. Alles komt goed. Alle kinderen in Venray? Niet alleen de burgemeester, maar alle kinderen in Venray. Hoe moet ik dat nou doen? Dan moet iedereen mij gaan helpen, want anders dan lukt het nooit. Nou, kom maar op! Hé jongen! Nou, wat maken we vandaag? Oeh, lekker! Alles, wat is dit? Eén, Wat is dit? Zo kan ik toch niet werken? ik wil je maar helpen! Ja, maar zo... Dat wil ik. Eruit! Hey. Eruit! Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? In Venray is dat feestje. Waar is dat feestje? Venray is dat feestje. Ja. Eens eventjes kijken. Het programma van aankomend jaar. 17 november. De grote intocht van Sinterklaas. Dit jaar een feest op de Grote Markt. In Venray. En vergeet niet pietenpepernotentaart. Alle kinderen krijgen taart. 20 november. Dit jaar een grote Sinterklaas stoepkrijttekening op de Grote Markt. Kom ik met alle meetpieten. Super gezellig. En dan de zondag 24 november. Koopzondag met heel veel pieten. Een pietenspeurtocht en een groot muziekspektakel op het vernieuwde Schouwburgplein. Het muziekfeest. Dansen, springen, zingen. Superleuk. Ha, maar diezelfde zondag ook nog een lichtjesoptocht. 's Avonds als de duisternis invalt door het centrum van Venray met alle pieten. En bijna net voordat het pakjesavond is op 1 december een gezellige pietenspeelplaats in het centrum van Venray. Het programma, ik vind het echt top. Maar ik zit er met één ding in mijn maag. Die pepernotentaart. Hoe gaan wij die bij de mensen in Venray krijgen? Via de schoorstenen. In de schoorsteen. Weet je wat voor een ontzettende rotzooi dat het wordt? Ach, man, wat zit je toch te zeuren, hè? Kom op. We gaan gewoon een feestje bouwen, dan komt alles goed. Ik weet het. We geven gewoon de kinderen met de intocht allemaal een stuk taart. Ik ga het Kokspiet vertellen. Ik zou zeggen, goed plan. Mijn pietenpepernotentaart is klaar. Ik ga hem laten zien aan de rest. Kokkie, Kokkie. Oh. Oeps. Lekker, Kokkie. Dat was mijn pietenpepernotentaart.
nog Doe niet. eens ouwe eens even rustig. Met Pieter pepernotentaart. Wat moet ik nu? Wat nu? Geen kookboek, geen recept, geen Pieter pepernotentaart, nog niet eens een pepernoot. Hoe moet dit nu opgelost worden? Want zonder pepernoot geen feest. Zou het allemaal goed komen? Kijk dan naar de volgende aflevering van het Pieterjournaal.